Hier niet voor opgegeven. Maar ik heb wel iets. Het is geen dialect, maar het is iets van. Het is geen algemeen beschoft Nederlands. Het is uit de tijd, gedicht is uit de tijd dat ik ik moet toch even iets uitleggen, 5 verschillende projecten op Facebook had gezet over geschiedenis van Amsterdam. Verschillende thema's, pleinen, bruggen, stegen. En het eerste gedicht, en van 2 van die 5 projecten daar heb ik ook gedichten bij gemaakt. Bij de stegen heb ik iets in het Middel-Nederlands gemaakt. En het eerste gaat over een steeg, de Rottige Steeg in de Jordaan. In het Middel-Nederlands, je zou het eigenlijk moeten lezen, maar oké. De Rottige Steeg des levens. De stadsmens gaat somwielen groot ellendig door het bestaan. Aanschouw dan deze slobber, lijdzaam schuivend door de nacht. Hij kan de slaap niet vatten, elk geroezemoes komt aan. Heer Klepper, als je eenmaal slechts met uw ratel wacht, het wil nog steeds niet lenten. Ach, volkslied zonder centen. Langs reten vol vuilaardigheid, die graften vol met krengen. Hier gaat niet naar den Lombard, is ook niets geen baaltje kluiver. Wat valt er tegenwoordig nog naar ome Jan te brengen? Dan liever ter taverne met mijn allerlaatste stuiver. Het zijn vol excrementen, ach, volkslied zonder centen. De werkelijkheid gelost houdt hier zijn kloffie aan den kapstok. Bezien door de oude wester in den goed vertrouwden tent. Het zal niet lang meer duren of zijn hoofd ligt op den hakblok. Dan komt na allerbiene ooit aan dees gebed een end. Om schuld, vermeerd met renten, gehaald door 2 agenten, geplaatst bij delinquenten, ach, volkslied zonder centen. Ja, dat is het eerste. Over bestaansonzekerheid eigenlijk. De volgende 2 gedichten heb ik van het laatste project over Amsterdam, dat waren de kroegen. En dat is in de stijl van de beweging van 80. Het volgende gedicht gaat over de Berenbijt. Dat was een herberg aan de Amsteldijk ooit. Waar een berucht café waar ook gevechten plaatsvonden tussen beren en honden en dat soort dingen. Was niet echt toegestaan. De Berenbijt. Bul, pul, beer en bijt heet het. Duister geboefte met trossen van spieren vulden de banken langs het hapschouws toneel. Honden bevochten er beren of stieren. Wij aan de toog namen nergens aan deel. Zagen in het kiepen van wijnen en bieren ook recreatie en nimmer te veel. Net na de schel voor de volgende ronde leek iets gekanteld, verhoudingsgewijs. Beren of stieren bevochten nu honden. Wij, kanteltechnisch, beheersten den hijs. In deze strijd vielen zelden gewonden. Kom, nu eens mal doen. Genever met ijs. Het eind van de honden deed kansen weer keren. Het boevenstel, ook al intern wat verscheurd, stond nu direct versus bullen en beren. Daar werd gebeten, gebroken, gesleurd. Wij decideerden hem toch maar te smeren. Daags nadien werd het complex afgekeurd. Het geestelijk zorgteam zei, nimmer gebeurd. Oké. Even uitleggen, die wij, dat zijn 4 mensen die een soort reis door de tijd maakten langs allerlei kroegen. Oude kroegen, krakende kroegen. En dat waren 2 jongens en 2 meisjes. En dat waren kroegvrienden. Dus dat zijn die wij. Het laatste gedicht gaat over café De Kletskop op de Zeedijk. Elke 2e zondag van de maand was daar ooit, misschien is dat nog steeds, een soort open podium. Unplugged. Dat heet Klets Akoestisch. En daar gaat dit sonnet over. Ook in de jaren 80 stijl. Het heet Quatsch Akoestisch. Als elke 2e zondag was het bij den Kletskop dringen. De dijklui stroomden toe om wat er dra passeren zou. Het podium stond vrij, al werd het gaandeweg wat nauw.
weer onversterkt een avond violeren, dansen, zingen. Een zekere Sjaak ging neven de piano aan te brellen. Wat hij te berde zong, was in die dagen ongehoord. Nog velen dweilden jarenlang op Sjakies basis voort. Intussen trachtte achterin een viertal te bestellen. Een flinke hand talenten debuteerde op die planken. Maar ons kwartet ontbeerde dat aansprekende geluid. Zo kregen wij het publiek niet wild tot op de vensterbanken. Wij hadden geen accordeon, trompet, gitaar, geen fluit. Doch maakte ons theater met door drank gedreven klanken. Wij stieten er, versterkt en wel, zat laddertonen uit. Dat was het, dank u wel.